Roos maar stuurt voorkomen voor de politierechter in Ljout. Hij waart verliezen in november tot de politie van Hoes hellen. U bent meneer Roos? Ja, klopt. Ja, u bent deze aangehouden. Oh, voor de opleiding. Voor wat dan? Hij gaat er allemaal uitgelegd worden aan u, maar u bent hier voor deze aangehouden. De oorleiding van de aanhouding wie het traditionele Sinterklaasfeest op Ameland dat hier ervoor grut in het Nijs kwam. Journalisten van Poont, die de reportage woonden van dit festijn, waren bedriegen en achtervolgen door eilanders. Sleutels in. Achtervolgd worden. Roos vond dat de verslagjouwers neer te ziekjen hier bij Sinterklaas. Dat alleen nog voor de Amelanders bedoeld is. Die moesten nou in actie komen. Amelanders, verenig u en met hooivorken en fakkels die mensen van het eiland af trappen. Deze en oren oproepen tegen geweld binnen offline hellen, maar nog hield het op internet te vinden. De programmamaker zelf zei dat je het net serieus nemen matte. Het is de bedoeling dat wij mensen daarmee plezier geven en laten lachen. Dat is het programma, dat doen we al jaren. En onze kijkers kijken daar ook om. Mensen vinden het leuk en grappig. Ja. Dat is wat het is. Dat denkt het Iepenbier ministerie likwijls oorzoer. Nevens de officier van justitie had Roos oproepen tegen geweld. Aan satire, harde humor of cabaret of andere vormen van artistieke expressie zitten grenzen. Het mag niet zo ver gaan dat er wordt opgeroepen om geweld te gebruiken richting journalisten. In dit geval is verdachte met zijn uitzending over de grens gegaan. Er worden in columns ook wel eens rare dingen geschreven. Op cabaretvoorstellingen, op het podium wordt dat gedaan. Nou, roddelpraten is niks anders dan een satirisch programma. En daar moet je om lachen. En als je het niet leuk vindt, dan moet je niet kijken. Maar dat is wat het is.